De club die heet de Dokkumer Modelvliegclub. Wij bestaan sinds 1982 en wij bezieken om zo vol mogelijk de vliegerij in het klein na te bootsen. Wat is er nou zo mooi, jongen? Wat je zo mooi is, dat is altijd weer die oegriezelijke spanning. Als je met bootjes varen, dan kan er niks verkeerd gaan. En hier is het samen mis. Is het wel eens voorkomen dat het er niet is wie een bukken, man? Ja, dat is wel eens voorgekomen. Daarom hebben wij ook een aantal van die stekpieltjes staan daar. We krijgen dus een hek straks. Degene die het bouwen moet, die moet nog even bellen om dat deel te zetten. En er was er een die startte dus in de richting van het clubgebouw. En dan zie je met de regen, die stiet naar dat model daar. En dat ging niet helemaal goed. Gelukkig niemand geraakt. Maar ja, die man die stond een jaloeren daarna, stond er nog een beetje na te trillen, want die was wel geschrokken vanzelf. Je zet je vliegtuig in elkaar, je tankt je tank vol of je laat je accu's. En dan zet je de zender aan en daarna de ontvanger. En ja, dan ga je bewegen en ja, naarmate je dus ervaring krijgt, ga je figuren vleien zoals een looping en een rol en dat soort zaken. Goed. Wat is er? Motor uit. Ja, in één keer. Nooit doet hij dat, maar jullie zijn erbij. Oké, wat is jij net zo? Nee. Is die liem in de carburateur zeker? Wat hè? Is die liem in de carburateur? Ja. Maar kun je uitlezen wat er gebeurde? Nou, weinig. De motor sloeg uit. En ik kon de bocht net meer helemaal krijgen om dus goed te landen. Maar ik ben blij dat hij zo in de groen staat. Ja. Ja, waar ik? Oké. Hoi, bedankt.